Maar Keren Mieken Koppen brengt zijn hommage aan de kwelderbewoners van de Friese Waardkust. Uit Frabel Orden en ja, hier even lidden en efterbleun op dit vruchtbare stukje land. Het wordt vol historie, troszettingsvermogen en verboenens. Dat is van 14 februari zo'n 4 juli te zien bij het museum het Fiskershuisje in Moddergat. Meetje Witske? Goedemiddag. Welkom. Ja, dankjewel. Je werk heet De Achterblijvers. Ja. Een eerbetoon eigenlijk, hè? Ja. Wat voor verhaal zit je nou achter dan? Het is een, ja, ik maak dat dus kwad season nou natuurlijk, dat snap ik. Maar ik ga me verdiepen in de geschiedenis van de bewoners die het ooit al wennen, al vanaf 4 voor de iertelling op een kwelders tussen bijvoorbeeld Wierum en Moddergat. Of nou, daar in de buurt. En ik ontdekte dat mensen was binnen die gewoon verschrikkelijk krachtig en sterk was binnen. Die hadden een hele hoop zinslagen hadden, maar ze hinderen ik een goed leven. En dus bleuren ze daar. En dan weet ik een hele hoop mensen die ben misschien verder lutsen om ergens oors een bestaan op te bouwen. Maar deze mensen bleuren hierachter, vandaar de achterblijvers. En deze mensen, daar ben elke voorouders. En ik dacht van, verdikkie, daar had ik toch wel een protte respect voor. Wat die mensen hier een bestaan opbouwt en dat ze hier een bleun binnen. En ja, dat ze het volhouden gaan, dat ze krachtig winnen en dat ze leeuwen in toekomst jaren. Maar je komt, heb je dit om jou genomen? Ben je het waard of net? Nee, ik ben een oudjagster. Een oudjagster? Ja, ik ben een oudjagster. Maar dat waard is helemaal net zo vier voor. En ik denk dat heel vroeger die zee volle dichter bij Oudjaglijn had. Er is zelfs bewezen van dat bij Reetsjerk nog zeewest had. Dus ik denk dat een heel oor verhaal was dat als hoe het er nou iets zit. Dus laten we zeggen, het waard loopt gewoon. Ja. Naar Witske. Ja, als Witske loopt naar het water, laat het zo zeggen. Ja, ik Witske lutst naar het water, dat klopt, ja. Want de expositie bestaat uit een aantal hollen of koppen, wat mag ik zeggen? Nou, ik neem het koppen, want zoals deze kennen, ik ben geboetseerde portretten, maar een portret suggereert dat het op in een liedje mat. En dat woe ik net. Ik mocht werkje naar aanleiding van fotoportretten uit het archief van het museum. En mij het verziek om ze net liedje te maken, omdat om privacyredenen dat te gevoelig lijkt. En dat woe ik helemaal net, want ik wil een verhaal vertellen en ik wil net een portret maken. Dus ik neem dat koppen. Koppen. En dat verhaal, hè? Ja, die koppen die binnen maken natuurlijk uit klei. Ja. Waardklei? Nee. Dat net. Had ik wel even overwogen en ik had dus even uitbejeren. Maar waardklei is van een heel oor soort samenstelling. Het is net makkelijker mee te werken. Als het echt uit het water komt, zit er zout in. En dat is hartstikke slecht van mijn oven. Ik get die oven van kapot, want zout fret. En als het bakst, dan wordt het oranje. En dat wie gewoon net het beeld wat ik van mij zeg, hoe dat worm moest, zeg maar. Hoe ik dat mijn verhaal van kon. Het hier de verkeerde kleur. Ja, het was oranje. Het was dakpan oranje. Het is dakpanklaai, hè? Ja, want het water is gries natuurlijk. Ja, het water is gries en dat is een prachtige kleur. Dus ik ga uiteindelijk besluiten om een klaai te broeken die na het bakken die kleur had. En dat is slagen? Dat is slagen, ja. Want toen moest niet kop nog maken worden. Ja, dat weer een heel gedocht, want ik ben eigenlijk een pottenbakker. En ik op een gegeven moment besloot ik dus dat ik dat eerbetoon maakte en dat ik het verhaal van die achterblijvers vertalen voor in dat kunstwerk. En toen bedacht ik van dat maakt het dus menselijke gezichten worden in feite. Die echt uit die buurt komen, vandaar dat ik naar portretten werk haal, foto's werk haal. Maar ik kon nog helemaal net boetseren, dus ik ga lesnaam. Ja, dat is slagen. En ik kan heel hoop oefenen. Ik nog? Ik mocht op oefenen op vreun, ik mocht neuzen opmeten, ik mocht eren opmeten. Ik mocht meestal heel geduldig van mijn model zitten. Dus de anatomie, lijkt zeggen, van een holle ga je echt ontdekken. Maar, dat is ik heel intrigerend. En ik kon eigenlijk haast net stopje. Ik er één keer mee bezig weer. Maar je moest een stopje denken. Want die hollen, die hingen natuurlijk, dat hing je van jou, die moesten ergens staan. Ja, die moesten, we hingen eerst betocht ze mat op het kwelder staan. Want daar komen ze wij, daar gaan ze altijd wennen. En toen hingen ze daar eens een keer in 2023, gaan mijn dochter en ik dat samen het kwelder tussen Wierum en Moddergat bracht. En toen zeggen we dat het een heel indrukwekkend beeld joeg. Maar we dachten, ik ze mat eigenlijk in dat waard staan. Want de mensen die er altijd leeft die hingen altijd te krijgen met die zee. En die kwamen in aanraking met die zee. En mijn koppen moesten in aanraking komen met dat water en met die zee. Ze moesten minstens invloed hoe zich heen krijgen om compleet te worden, om oud te wijzen.
Maar mag ik dit dan zeggen, het is een soort kunstproject? Ja, het is een project en dus ik neem het dan een installatie, een kunstinstallatie. Wat wel verwarrend woordje ken, want het is een uitdrukking dan bijvoorbeeld een installatie van techniek. Maar ik neem het een kunstinstallatie, dus een veelheid van beelden die mijlkoor een verhaal vertellen. Nou, dat verhaal, dat is natuurlijk kamer. Want je zei al van eerst op een kelder, maar later moesten ze zo staan. Ze moesten in vloed overleven. Ja. Dus het water kwam op en de koppen gingen onder water. Ja, dat wie heel spannend. Dat wie echt heel spannend. Wie ik nog net zo vanzelfsprekend. Want we moesten de afstemming van vregen bij Wetenschap Friesland. En dat die mij net samen iets in het water zet. Dan heel en dan net 18 koppen. Nee, reeltjes en wetjes natuurlijk. Ja, absoluut. Ja. En ben die 18 koppen, ben die echt weer boven water kwam? Er ben een zoontje werd er vast in de kamer. Ik hier, wie het op dat moment even vergeten, maar ik hier is in een kop ik experimenteel bakt. Er is een moment, dat is een beetje technisch misschien, maar er is een moment dat klei in stien veroordeelt. En dat is bij 473 graden Celsius. Dus ik dacht van dan bak ik hem op 480 graden Celsius en dan is hij crack-on stien en dan is hij misschien wat meer door de zee bewerkt, zeg maar. Dat lijkt me zo mooi daar. Maar ik ga me daarin vergist en dat weer dus net, het gebeurde net zo had ik het dacht hier. Dus die wie weer slik worden. Oké. Oh, die had 7 mijn naam. Ja, dat wie Heid van Uzafke. Ik ga zo al je naam, joh. Dat werken wat makkelijker. Maar Heid van Uzafke, die is wie slik en hij is weer slik worden. Dus in feite. Ja. Ja. Nou ja, dat is echt wel weer iets unieks natuurlijk. Hè? Dat je zegt van, het wordt waarom? Ja. Nee, de natuur. Want jou gaat ik wel maar de natuur. Ja, absoluut. Maar ik hier dus weer heen, dat wetter, dat zakken dus. En die is weer dan tellen van binnen ze er al hier nog. Want op het moment dat het wetter heel heeg is en die koppen zitten onder dat wetter, dan kerst die gewoon net voorstellen dat der koppen stenen. En dan denk ik, ja, maar wat gebeurt er nou al hier? Een stevige stroming die daar, dus goh, hoe zou dat wel goed komen? En dan zakken het wetter en dan komt de eerste, komt Bob en die zegt, ja, er is in elk geval nog hier. En als ze langzamerhand zeggen, we zullen hier te vast kunnen komen, een peer weer een omval. En wij maar tellen van, is het nou zoontje of bent het nou 18? Nou, wat we als 18 zeggen, dat we een goed basaltblok. Maar mijn nummer 18, is Heid van Uzafke, die we daar klaar hebben. Die we in het water blijven. Ja. Juist. Ja. Nou, de expositie natuurlijk, dat had heel wat in de voet nog gewoon, in de klaai, laat staan in de klaai gewoon, hè. Ja. Dan kennen de meesten die expositie zien, in het museum het Fiskershuisje. Ja. De koppen staan er. Ja. Maar dan wil ik nog wat vertoond, hè? Ja. Ik ga, het is net alleen maar de keramieke koppen. Het bestaat ook uit wat grote portretten van de foto's. Ik ga de achterblijvers, de koppen heb ik mijn naam voor de expositie. Die ga ik op het kwelder zetten en daar hebben we portretfoto's van ze maken. En omdat ze in hun eigen omgeving, vond ik, mochten ze daar het beeld nog versterken. En ik had een heel interessante koppen nog bij, maar ik weet dat er tijd voor is. Nou, de tijd zit er wat af, want ik kijk even naar de klok. Ik ben eigenlijk al nee staan, maar... Oké. Maar wat wie ik nog heb. Oh ja, dus ik een film. We gaan filmbeelden maken en we gaan foto's maken. En dat is al hier bij elkaar in een kwarte film die meesten kennen. En een hele prachtige achtergrondfilm die de sfeer deel zet van het hele verhaal. Ja, dus de meesten kunnen eigenlijk zien dat de koppen deel zetten worden. Ze kunnen eigenlijk zien dat het wetter over de koppen komt. En dat het wetter weer goed als waar. En dat de koppen weer omhelden. Ja, helemaal weer. Ja. Had de meesten het zien willen? Ja. Museum het Fiskershuisje? Ja. Kun je alleen eigenlijk de tentoonstelling zien? Oh ja, dat is mogelijk. Ja. Dan mag je, ik denk, de helft van de toegangsprijs betalen. Oh, dat weet ik net. Dat zou je hem daar vregen maken. Ja, maar dat is, dus dat is eigenlijk waar je zegt van, het lijkt me heel mooi. Het museum had ik al een keer vaak zien. Hoe ik daar meer te zien? Alleen de tentoonstelling, dat is de helft van de prijs. Dat weet ik toevallig. Oké, dat is mooi. De meesten moet wel even de tijd nemen, want het moet even op je inwerkje en je moet het even beleving in. Ja, dat is, wat je ook zegt, beleef je. En dat is iets heel moois te herkennen. Ja, in de expositie. Tige dank dat je kwam met hier even in de Westerheen. Ik vond het hartstikke mooi om hier te werken. Dankjewel. En nog succes met alle oren, kunstprojecten die je nog in Holle had. Ja, die zit er hier aan te komen.